Voor de toekomst zien we dit soort projecten vaker voorbij komen. Dit gaat wel de nieuwe richting worden voor ons. De Wezenbrug is een grote boogbrug die over de Wezer komt. Die vervangt een bestaande brug die versleten is. Ja, de oude brug die is afgewaardeerd. Die was niet meer bereikbaar voor het verkeer zoals die normaal moet in 2 richtingen. Middels stoplichten hebben ze het verkeer begrensd dat er maar 1 verkeersstroom per kant de hele tijd op kan. Totdat de nieuwe brug er is. Die neue Weserbrücke Stolzenau überspannt die komplette Weser. Und die Bestandsbrücke hatte im Prinzip 2 Vorlandbereiche, wo jeweils nochmal der Stabbogen auf Pfeilern auflag. Bij het Weserbruggenproject was het eerst een officiële aanbesteding op de markt wie wil die brug bouwen. Daar hebben meerdere aannemers met staalbouwers zich op ingeschreven. Die zijn in dat tendertraject bij ons gekomen met de vraag wat kost het om die brug van de voorbouwlocatie op de eindlocatie te brengen. Dat hebben wij aangeboden. Op een gegeven moment is er 1 partij het project gewonnen. En met die partij zijn we verder in gesprek gegaan. Hebben we het project nog iets verder uitgediept en hebben wij daar de opdracht gegund gekregen. En toen de opdracht gegund was, hebben wij het intern in het projectteam overgedragen aan de projectmanager en projectengenieur. Het idee lag er al. Ik heb hem verder uitgewerkt tot op detail. Daarbij al de documentatie gezorgd dat we het project kunnen uitvoeren. We moeten een zogenaamd statiek maken. Dat is eigenlijk een soort rekenrapport waarin je uitlegt wat je doet, wat er gebeurt binnen elk stapje die je uitvoert en dat allemaal veilig is en stabiel en sterk genoeg. Die Rolle von Wagenborg in dem Projekt ist die technische Ausarbeitung, die präzise Umsetzung von den Herausforderungen der Randbedingungen, welche auf der Baustelle, Lokation und das Bauwerk mit sich bringen. De grootste uitdaging zat in de capaciteiten van alle systemen die we toepassen. Die zaten echt aan de grens. Im Vergleich zu anderen Brücken war das bis dato die schwerste Brücke vom Stahlbau-Eingewicht die die Firma Montec montiert hat. Dat was 1600 ton zwaar, ongeveer 130 meter lang en 20 meter breed. Alles wat er veranderde, moest je heel goed kijken of dat allemaal wel kan, want alles heeft effect op elkaar. We hadden de SPMT's die meereden. Aan de brug gingen strainjacks om de brug over de sledenbaan te schuiven. Daarnaast moesten die pads dus invoeren op landzijde en ook op het ponton. En dan had je ook nog het ponton waar een JS-systeem stond. Er hadden heel veel mensen tegelijk aan het werk die allemaal belangrijke input leverden. De grootste technische uitdaging zat in de verzoekwippers, zoals we die noemen. De schuifstoelen waar die overheen gleed. Die waren uniek voor dit project weer gebouwd op maat. Sterke balken of stalen kleppen gebruik je. Met een RVS-plaat eroverheen. En dan kun je die glijpads, die schuif je dan tussen de brug en die RVS-plaat. En dan vetten tussen om de frictie te verminderen. Waardoor je met die strainjack heel weinig hoeft te trekken om toch het hele gewicht eroverheen te kunnen schuiven. Das Verschubkonzept, was Wagenburg sich überlegt hat, hat dazu geführt, dass die Auskragung des Überbaus geringer gehalten werden konnte. De eerste stap was dat de SPMT's samen richting de rivier reden. Vervolgens zetten we hem af op de verzoekwippen. Daar kon 1 SPMT eronder uit. En toen hebben we hem eigenlijk een heel stuk al boven de rivier geduwd. De strainjack trok eigenlijk de brug over de verzoekwippen. Waarbij de SPMT rustig meereed om te blijven ondersteunen. Toen op een gegeven moment kon het ponton eronder komen. Die werd eronder gepositioneerd en toen werden de JS-poten omhoog gebracht. Zodat het gewicht van de brug werd overgenomen door het ponton en niet meer op de verzoekwippen stond. De volgende stap was dat we met het ponton en de SPMT, die aan het uitrijden stond, konden we rijden en varen tegelijk. Dat ging heel snel, totdat de SPMT niet verder kon rijden. Toen hebben we hem weer afgezet op de verzoekwippers. Vervolgens het ponton in het diepste stuk van de rivier vastgezet. Met ankerlijnen naar de kant toe, zodat die ook niet meer kon bewegen. Toen moesten we nog omhoog met de vijzeltorens. Hebben we die afgespannen, zodat die alle sideload op kunnen nemen. En vervolgens lag hij dus op het ponton wat helemaal vast lag en de verzoekwippers op de kant.
En hebben we met Strainjack de hele brug over die 2 constructies heen getrokken. Totdat hij op het goede punt stond. Toen hadden we op beide landhoofden stonden nog 2 vijzels. Die hebben hem toen overgenomen. Waarna het ponton eronderuit kon. En vervolgens konden we die laten zakken. En toen lag hij op de plek waar hij nu nog steeds ligt. Als die Brücke final auf der Position gelegen hat, war ich erleichtert, war glücklich und bin froh, dass wir das Projekt gemeinsam mit der Firma Montex so abschließen konnten. We hebben eigenlijk de hele tijd publiek gehad. Op een gegeven moment, we waren daar bezig en die beginnen allemaal te klappen. En dan denk je, wat gebeurt hier? Oh, wacht, we zijn er. Ja, top. Wenn die Brücke in Position ist man vor allen Dingen erstmal erleichtert und auch sehr stolz, vor allen Dingen, wenn man auf den Millimeter den Überbau positioniert. Sicherheit ist für die Firma Wagenborg eine der Top-Prioritäten, die wir an den Tag legen, da am Ende jeder sicher und gut nach Hause kommen soll. Dus zelfs bij het uitwerken van een concept moet je al nadenken, hoe kunnen we dit op een veilige en verantwoorde manier uitvoeren. Dat zijn we ook wel gewend met ons werk om risicovolle dingen te doen. En dus vanzelfsprekend dat veiligheid ontzettend belangrijk is. Bijvoorbeeld voor die constructie op het landhoofd hebben we een heel constructiedossier opgezet. Waarin tot in detail staat hoe de belasting is, welke belastingen tegelijk kunnen optreden, veiligheidsfactoren toegepast, zoals die worden voorgeschreven volgens de normen. Ja, en daarmee laat je eigenlijk zien dat die hele constructie voldoet. Also Wagenburg zeichnet es auch aus, dass sie mit sehr viel Ruhe und Behutsamkeit an die Arbeit herangehen und einen sehr hohen Wert auf Sicherheit legen. Und der Sicherheitsaspekt ist bei allen Bauvorhaben immer an erster Stelle. Der Markt für Infrastrukturprojekte ist im Moment sehr gut in Deutschland. Voor de toekomst zien we dit soort projecten vaker voorbij komen. We hebben er ook alweer een aantal in opdracht die we gaan uitvoeren. Naast alle andere projecten die we doen. Dit gaat wel de nieuwe richting worden voor ons. Wagenborg ist der richtige Partner für solche Projekte, weil wir vertrauensvoll mit unseren Kunden sprechen und arbeiten. Wir versuchen immer eine Basis, ein Level zu finden miteinander, dass wir gemeinsam stark sind, dass wir gemeinsam einen Mehrwert entwickeln können und die Projekte für beide Seiten am Ende erfolgreich und wie beschrieben sicher ausführen können. Voor Wagenborg is dit project belangrijk geweest. We hebben hier weer veel van geleerd, nieuw equipment ontwikkeld, veel kennis opgedaan. Een mooie referentie voor de toekomst.